dag oude prins. En neven de één dag oude. Ja, hij is officieel 1 dag een prins. Zie ze al onder het beeld. Lisa. Lisa, doe dus ook een eigen vlog aan het doen, of niet? Ja, schat. Waarom is ze dan aan het doen? Omdat ik vind dat het de finale van de TVK. En doe dus met het kleedje. En dit is een kind met het leeg. En dan heb ze vandaag ook opgetreden aan Ja, de scène, hè? klopt. Op 1 februari is de finale in Velden en het is Ja. leuk. Natuurlijk. Dus 4 februari is de finale. Ja. En hoe kunnen we dat zien? Live in Velden. Ja. Oké, dus allemaal komen. 4 februari in Velden. Ik wilde Helden zeggen. Niet in Helden, in Velden. En voordat ik afsluit, geef ik het woord aan stadsprins Bart de Twee. Ja, want ik hoor Lisa al nog succes wensen. En dat ze maar voorzitter op de schouwdijk. En ik weet niet of er die zijn, ik zou het wel op een agenda staan. Ze maken wel super. En nu mag ze het afsluiten. En nu sluit ik het af met een aantal zeer zinnige woorden voor Zenos later.